Goedenavond allemaal. Heel hartelijk welkom op deze KFPS College Tour. Met naast mij Caroline Munsters, die vanavond een presentatie gaat verzorgen over het trainen van de Friese paarden. Het belooft een heel interessante avond te worden. Caroline is van Moxiesport en die gaat in 3 kwartier een heleboel dingen vertellen die zij voorbereid heeft. En daarna hebben we een kwartiertje ongeveer de tijd om belangrijke vragen te beantwoorden. En die vragen die kunnen jullie via WhatsApp zetten op telefoonnummer 06 53 256 456. En als je zo snel niet meegeschreven hebt, het komt nog in de loop van de avond onder in beeld staan. Dus daar kunnen de WhatsApp berichten naartoe met de vragen aan het eind. Nou, ik geef gauw de microfoon aan van Carolien. Leuk dat je er bent en we verhogen ons op je presentatie. Dankjewel. Succes. Dankjewel Alice. En we gaan dus vandaag het hebben over het optimaal trainen van het Friese paard. Ik ben Caroline Munsters, ik heb een achtergrond als inspanningsfysioloog voor paarden. En ten eerste ga ik jullie dadelijk wat achtergrond vertellen over trainingsleer. En dat gaat dan over een aantal basisprincipes over training. Hoe kun je training optimaliseren? En met dat in ons achterhoofd gaan we naar de onderzoeken die wij gedaan hebben. We hebben de afgelopen 10 jaar diverse onderzoeken uitgevoerd. Dat heb ik samen met mijn bedrijf Moxiesport gedaan in samenwerking met de faculteit Diergeneeskunde in Utrecht. En tenslotte pakken we dat samen richting praktische richtlijnen voor de training van je paard. En zoals Alice al zei, mochten er vragen zijn, zet ze op de app en dan komen we daar op het einde van de presentatie op terug. Nou, het eerste trainingsprincipe waar we naar gaan kijken is de Law of Overload, oftewel ook al in het Nederlands genoemd de wet van overcompensatie. En de wet van overcompensatie is een versimpelde weergave over hoe je eigenlijk fysiek verbetering kunt krijgen in het lichaam. Dan moet je zo zien, dat geldt ook voor mensen, dus dat, ook voor paarden. En ik ga jullie even dat uitleggen aan de hand van deze grafiek. Als het goed zien jullie nou mijn pointer. En als we gaan kijken, dan zie je hier eigenlijk deze lijn, dat is je huidige fitheidsniveau. En heel veel mensen denken, en vooral op het moment dat we met paarden aan het trainen zijn, dat als ik ga trainen, dan door de training wordt mijn paard beter. Dus hoe meer ik train, hoe beter mijn paard wordt. Nou, als we gaan kijken naar hoe dat fysiologisch eigenlijk werkt, zien we dus dat dat niet het geval is. Wat er gebeurt, is dat we hier een trainingsstimulus hebben. En door die training daalt jouw huidige fitheidsniveau. Je wordt moe van die training. Stel voor dat je 5 kilometer bent wezen hardlopen, dan ben je na die training meer moe dan dat je voor de training bent. Vervolgens krijgen we hier een aanpassingsperiode, een herstelperiode. Dat is deze lijn. En na die herstelperiode zien we dat het lichaam beter is dan voor die training. En deze herstelperiode, daarin vinden aanpassingen plaats op celniveau, op weefselniveau, waardoor je lichaam en het paardenlichaam de volgende keer beter in staat is om te gaan met die trainingsprikkel. Dus hier ben je beter. Belangrijk is om even in je achterhoofd te houden dat trainingsprikkel na een trainingsprikkel ongeveer bij Friese paarden, wat we noemen submaximaal is, matig intensief. Het zijn geen renpaarden die maximaal gaan. Duurt het 1 tot 2 dagen voordat een paard hersteld is van deze inspanning. Dus deze herstelperiode is vaak 1 tot 2 dagen. En dan zit je op het punt waarbij je de volgende training zou moeten doen. Wat ook belangrijk is, op het moment dat je bijvoorbeeld maar 1 keer in de week een intensievere training doet, of maar 1 keer in de week überhaupt traint, dan zien we dus ook dat die herstel, of die aanpassing als het ware weer wat terug gaan zakken in de loop van tijd. Nou, als we dat een beetje versimpelen, dan zou je kunnen voorstellen, stel dat je maar 1 keer in de week traint met je paard. Dan ga je op maandag trainen, dinsdag zit je hier, woensdag zit je in de herstelfase, donderdag zou je daar zitten, zou je de volgende training moeten doen, maar je traint maar 1 keer in de week. Dus vrijdag, zaterdag, zondag zakt hij weer terug en maandag begin je van vooraf aan. Dus je ziet hierbij eigenlijk al, en het is natuurlijk heel erg versimpeld, dat het dus belangrijk is om van de ene kant regelmatig te trainen. Daarbij kom je dus met 1-2 dagen herstel in de week ongeveer op minimaal 2 tot 3 intensievere dagen training. En wat belangrijk is, is dat de training gevolgd moet worden door een herstelperiode. Nou, nu zullen jullie afvragen, ja, wat is dan een herstel? Is herstel boksrust? Nou, absoluut niet. Voor alle paarden geldt dat het actieve herstelperiode moet zijn. Dat wil dus zeggen dat het geen boksrust zijn, zoveel mogelijk vrije beweging bevordert namelijk ook het herstel, maar ook de algemene fitheid van paarden. En daarnaast is het afhankelijk van de getraindheid en het trainingsniveau van de paarden wat een hersteltraining is.
Een jong paard kan betekenen dat training op zichzelf al intensief genoeg is. Dus herstel wil zeggen gewoon actieve rust in de paddock, in de wei, etc. Maar misschien voor een doorgetraind paard kan een hersteltraining puur een uur licht dressuurwerk zijn. Bijvoorbeeld, of een lichte buitenrit waarbij er weinig veel en hard gegalopeerd wordt, maar echt lage intensieve training is. Dus wat die herstelperiode inhoudt, dat is afhankelijk van de getraindheid van een paard. Wij gaan deze lezing dus ook vooral kijken, hè, wat is dan een goede trainingsprikkel voor een Fries paard en wat zou een hersteltraining kunnen zijn voor de meeste Friese paarden. En daarnaast ook belangrijk, even voor de wedstrijdruiters en ook eigenlijk voor de amateurruiters hier bij ons. Hè, op het moment dat je een belangrijke prestatie wil leveren, kan een wedstrijd zijn, kan ook een grote buitenrit op zondag zijn, dan wil je dus in de grafiek hierboven zitten. Dus wat je nooit moet doen vlak voor een wedstrijd is zwaar trainen. Want stel nou dat jij zondag wedstrijd hebt en je gaat dus vrijdag, zaterdag nog even flink lessen, dan kan het zijn dat je zondag hier onder in de grafiek zit. Nou, dat wil je voorkomen, want dan kun je nooit goed presteren. Dus wat belangrijk is ten eerste al te zorgen dat je in aanloop naar de wedstrijd juist minder gaat doen dan meer, zodat het lichaam optimaal kan herstellen en de kans het grootste is dat je op het moment van de wedstrijd boven in de grafiek zit. Nou, wat daarnaast belangrijk is, en dat is eigenlijk een vervolg van de grafiek die we net hadden, is dat het ook nog belangrijk is dat je de juiste trainingsprikkel geeft. Want op het moment dat je te licht traint, en dan gaan we naar deze stippenlijn, dan zie je dat er ook geen overcompensatie optreedt. Nou, op het moment dat je denkt, dan ga ik lekker zwaar trainen met mijn paard, dan wordt hij vast beter. Nou, dat heeft ook een averechts effect, want hier zien we een zwaardere trainingsprikkel. We zien ook dat het herstel veel langer duurt. En omdat het zo'n zware trainingsprikkel is, is het lichaam al lang blij dat hij terugkomt op het beginniveau van tevoren en treedt er ook geen overcompensatie op. Dus je ziet hier dus ook dat het soms in de paardenwereld best moeilijk is om op het juiste moment de juiste training te doen. Want wat er vaak gebeurt is dat we de ene keer te licht trainen, dan trainen we te zwaar, dan beginnen we weer te vroeg en dan beginnen we weer te laat met trainen. En al die uren die je traint, maar die niet efficiënt zijn, zijn eigenlijk allemaal uren die voor overbelasting kunnen zorgen en eigenlijk ook weer kunnen zorgen dat je snelle blessures oploopt. Want je wil eigenlijk trainingen maken die efficiënt zijn voor het lichaam. Enerzijds om hem sterker te maken of meer uithoudingsvermogen te geven. Anderzijds ook om te zorgen dat hij goed kan herstellen en dat hij daardoor ook beter wordt. Wat dus belangrijk is om dus die regels al toe te passen die ik al zei. Van hou aan dat je een intensieve training hebt. En denk eraan, intensief is kort. Dus intensief is niet en zwaarder trainen en langer trainen. Nee, dat mag dan best veel korter zijn qua duur. En vervolgens afgewisseld met echt hersteltrainingen. En dat duurt dus 1 tot 2 dagen. En we zien dus op het moment dat je die regelmaat aanhoudt, dat we veel sneller in de juiste golf van de grafiek zitten. En dat heb je nodig om te zorgen dat je lichaam beter wordt. Dat je paard daadwerkelijk sterker wordt en fitter wordt. Nou, op het moment dat je dat eigenlijk op de juiste manier toepast, zien we hier eigenlijk de grafiek van optimale training. En hier zien we dus een trainingsprikkel. Dan hebben we een herstelfase, een actieve herstelfase. De volgende trainingsprikkel, actieve herstelfase. Volgende trainingsprikkel, herstelfase, etc. En wat je dan ziet, is dat we eigenlijk een stijgende lijn krijgen qua fitheid. En die fitheid kan zich vertalen in dat een paard sterker wordt, meer draagvermogen krijgt of afdruk. Of dat je meer uithoudingsvermogen creëert, bijvoorbeeld in een betreffende gang of met aangespannen rijen. Wat je wil voorkomen, is dat we te veel gaan doen. Heel belangrijk is op het moment dat een paard niet fit is en je twijfelt aan of dat hij fitter moet worden. En de gedachte is dan soms, we gaan meer trainen, want hoe meer ik train, hoe beter en hoe sterker die gaat worden. Nou, dat is niet het geval. Op het moment dat je meer gaat trainen en je neemt geen acht voor die herstelperiodes, zul je juist gaan overtrainen. Dat zal ik in deze grafiek, is dat heel duidelijk zichtbaar. Je ziet dus hier wederom je prestatieniveau. Hier heb je een training. Vervolgens heb je misschien, stel dat dit maandag is, heb je een zware training gehad met het paard, maar het ging misschien niet helemaal zoals je wilde. Dus je denkt, nou, dan ga ik dinsdag nog een keer flink trainen, want dan zal hij vast beter worden, dan kan hij dadelijk wel. Nou, eigenlijk is dinsdag nog niet het moment voor een zware training, want hij zit nog in de herstelfase. Dus in plaats van beter te worden, wordt hij eigenlijk minder. Maar ja, dan doet hij dinsdag misschien nog steeds niet goed. Ga je woensdag weer zwaarder trainen. En terwijl jij denkt dat je hem beter maakt door meer arbeid te geven, ben je eigenlijk hem steeds slechter aan het maken. Je zorgt dat de balans tussen training en herstel weggaat, dat die vermindert. En dat zorgt dus uiteindelijk voor overtraining.
En dit is iets wat we ook heel vaak zien gebeuren. Natuurlijk in warmbloedpaarden, maar ook bij Friese paarden. Op het moment dat we eigenlijk niet weten hoe zwaar een gewone training is. Dus de eerste vraag die we willen gaan beantwoorden in deze webinar is: hoe zwaar is nu een training voor een Fries paard? Wat is intensief en wat is herstel? Zodat je ook richtlijnen hebt om te zeggen: oké, als ik een intensieve training doe, dan valt dit onder intensief werk en dit is een hersteltraining, waardoor we dus het paard beter maken. En er dus ook voor zorgen dat we voorkomen dat we hierin terechtkomen. Ken je nu ruiters of trainers waarbij je het idee hebt van die trainen veel en de paarden worden niet beter? Waarschijnlijk zitten ze in deze grafiek. Excuus. En zorgt juist herstel voor verbetering en niet meer trainen. Het gaat dus vooral, zeg maar, als we gaan kijken naar het principe van overcompensatie, naar de combinatie tussen training en herstel. Heel belangrijk is om dus niet zozeer meer te gaan trainen, maar efficiënter te trainen, effectiever te trainen met goede herstelmomenten. Nou, wat is dan de optimale training voor een Fries paard? We hebben daar dus verschillende onderzoeken naar gedaan. Dit is in samenwerking geweest met de faculteit diergeneeskunde van de faculteit diergeneeskunde van de Universiteit Utrecht. Het eerste onderzoek wat we hebben gedaan is al meer dan 10 jaar geleden. Toen hebben we bij heel veel ABFP-testen in 2010 en 2011 alle paarden gemeten. Voornamelijk waren dat merries, omdat het van het nakomelingenonderzoek was. Er zaten ook wel enkele ruinen, et cetera, bij. Vervolgens hebben we het centraal onderzoek in 2020 gemeten en het centraal onderzoek in 2021. We gaan nu langzaam de onderzoeken even langslopen, wat we hebben gedaan, wat de bevindingen waren, om zo jullie mee te nemen in het verhaal over wat is de optimale training en zo ook richting de richtlijnen te komen. Nou, wat hebben we dus in 2010, 2011 gedaan? We hadden 66 Friese paarden in totaal getest die de hele testfase afgerond hadden. Dus we hebben 2 fittesten afgenomen. Dus paarden die alle 2 de fittest hebben afgerond. Dit waren voornamelijk 3-jarige paarden en enkele 4-jarige paarden. We hebben in totaal meerdere paarden gemeten, maar sommige paarden hadden alleen de eerste fittest gelopen, zijn daarna hebben niet de hele ABFP-test voltooid en waren dus niet in staat om de tweede test te lopen. Dus er zijn 66 paarden overgebleven. De test zelf duurde 7 weken. We hebben een fittest afgenomen in week 2 en in week 6. Dat was de reden omdat we dan eerst de paarden een week gunden om een beetje te wennen aan de accommodatie en de ruiters. Zodat we zo min mogelijk stress ook meten. En vervolgens in week 6 net voor het eindexamen. Nou, wat was de fittest? De fittest bestond uit een basistest die wij heel vaak gebruiken bij sportpaarden, ook heel vaak gebruiken in onderzoekssettings. Een basistest die wij zowel bij basissportpaarden hebben gebruikt in een eerder onderzoek, ook bij manegepaarden en ook andere wetenschappers met mij gebruiken deze test. Waarbij we eigenlijk eerst dachten, dit is een stukje de warming-up voor de echt specifiekere fittest. Maar toen we deze test gingen doen, bleek eigenlijk al dat dit de fittest voor de meeste Friese paarden was. Dat dit voldoende arbeid was om te zorgen dat dat er dus vermoeidheid op zou treden en daar dus onderscheidend in zou zijn. Nou, wat hield die fittest in? Dat betekende dat de paard 2 minuten linksom, rechtsom stapte, 2 minuten draf, linksom, rechtsom en 2 minuten galop, linksom, rechtsom. Dezezelfde fittest hebben wij ook gebruikt bij de hengsten afgelopen jaar en het jaar daarvoor. Alleen hebben we bij de hengsten eerste minuut draf toegevoegd en daarna gingen ze stappen. En dat had een beetje te maken met de frisheid van de paarden en dat ze dan ook graag even hun benen wilden strekken voordat ze rustig konden stappen. Nou, wat waren de resultaten van de ABFP-test? We zagen dat de ABFP-test dat er 70% van de paarden, wat we noemen verzuurde of meer vermoeidheid opliep tijdens de fittest. Dat betekent dat bij de paarden, eigenlijk een groot deel van de paarden, na 4 minuten draf en in ieder geval na 2 minuten galop al op lactaatwaarden zaten van boven een anaerobe threshold, wat we noemen, boven een omslagpunt. En lactaat is een indicatie voor de mate van verzuring. Dus we kijken er eigenlijk bij van wanneer gaat een paard verzuren? En hoe meer een paard verzuurt, hoe meer moe hij wordt. En dat wordt gemeten door melkzuur en eigenlijk is dat lactaat. Dus wat we zagen is dat 70% van deze paarden niet in staat waren om deze basistest van stap, draf en galop te voltooien. Omdat ze daar al best wel flinke vermoeidheid in opliepen. Nou,
dan zou je kunnen zeggen, is dat dan niet een te zware test voor 3-4-jarige paarden? We hebben echter deze test ook gedaan bij warmbloedsportpaarden van 3-4-jarige paarden en ook onder andere bijvoorbeeld bij het KWPN verrichtingsonderzoek. En daarbij zagen we dat van alle 3-jarige paarden dat er geen enkel paard verzuurde tijdens het doen van deze fittest. Dat wil niet zeggen dat het voor een Friespaard minder of slechter is, maar het geeft vooral aan dat het anders is. En dat voor een Friespaard het drafwerk en voornamelijk het galopwerk meer energie kost dan dat het voor een warmbloedpaard kost. En wederom, dat is niet goed of slecht. Dat wil alleen maar zeggen, op het moment dat je het weet, kun je er rekening mee houden. En kun je dus ook ervoor zorgen dat je dat beter gaat trainen en beter gaat aansturen. Waardoor die op een lange termijn, op latere leeftijd, dit ook kan doen zonder dat het nog veel inspanning kost. Ik zal even mijn pointer ertussendoor. Nou, wat daarnaast een ander belangrijk punt was, is dat er was een relatie tussen de mate van verzuring en de juryscoren tijdens de ABFP-test. De dressuurscoren moet ik dan wel zeggen. En we zagen dat paarden die dus niet verzuurden ook hoger scoorden in de ABFP-test. Dus paarden die fitter waren kregen hogere cijfers dan paarden die meer vermoeid waren. Dus de juryscoren, ja, weerspiegelt ook een deel van de vermoeidheid. Nou, dat zijn wel dingen ook om rekening mee te houden. En goed om te weten inderdaad dat daar een invloed op zit. Wat daarbij ook belangrijk is dat er veel individuele verschillen zijn tussen paarden. Dus we zien dat 70% van de paarden dus verzuren, maar dat betekent ook dat 30% van de paarden de fittest wel konden voltooien. Dus hou er rekening mee, er zitten individuele verschillen tussen paarden. En wat we ook vooral zagen, dat zagen we ook in de andere onderzoeken, is dat het aan de buitenkant soms nog moeilijker is om bij een Fries te zien hoe zwaar het is voor dit paard. Want we hebben ook aan de ruiters gevraagd, nou, voelt hij moe? Want ze waren soms behoorlijk verzuurd. En heel vaak kregen we het antwoord van, nee, hij voelt eigenlijk niet moe. Paard stond met zijn oortjes naar voren, stond vrolijk te kijken. En dit zijn waarden, als we die zien bij warmbloedpaarden, dan zie je ook makkelijke vermoeidheid. En we weten ook vanuit de veterinaire hoek dat op het moment dat Friese paarden een beetje hartslagverhoging hebben, dat het meteen kan indiceren dat ze best wel ergens pijnklachten hebben of dat ze ergens last van hebben. En dit zagen we eigenlijk ook terug in de metingen en zien we nog steeds terug in de metingen, is dat het bij Friese paarden, doordat ze zo'n topkarakter hebben om te willen werken, het nog moeilijker laten zien voor een ruiter of een trainer hoe zwaar het is. Ze blijven best wel doorlopen en dat maakt het nog lastiger om in te schatten. Dus belangrijk is inderdaad om daar ook naar te gaan kijken van oké, wat is nou zwaar voor mijn Fries? Kan hij deze basistest wel al volbrengen of heeft hij daar nog moeite mee? Nou, wil je meer weten over dit onderzoek? Het is in 2013 al gepubliceerd in de Veterinary Journal. Daar staan alle details in over dit onderzoek. Nou, op basis van die eerste studie is het advies, oké, probeer meer te monitoren, vooral ook bij jonge Friese paarden. Bij monitoring bedoel ik dus bijvoorbeeld door gebruik van een hartslagmeter een indicatie te krijgen wat is zwaar en wat is licht voor jouw Friese paard. En het stukje karakter, hou er rekening mee dat het soms niet altijd is wat het lijkt. Dus het kan zijn dat een paard aan de buitenkant heel erg fit lijkt, maar dat hij toch op spierniveau al moe wordt. En dat maakt meteen ook het punt dat er een grote kans is dat veel paarden overtraind raken om deze reden. Omdat je als ruiter of trainer niet altijd goed aanvoelt of het paard nu wel of niet zwaar heeft gewerkt. En we zien dus dat normaal werk, wat bij heel veel ruiters wordt gezien als normaal, een beetje stappen, een beetje draven, dat voor heel veel en vooral jonge Friese paarden zwaar is. Dus als je elke dag 5 dagen in de week rijdt en je doet elke dag wat stap, draf en vooral galopwerk, dan kan het dus zijn dat de paard elke dag in het rood loopt. Hè? Dus elke dag wat verzuurt. Nou, denk even aan die grafiek die ik eerder liet zien. Dan kan het dus zijn dat je met je paard in plaats van aan het opbouwen bent, elke dag naar beneden gaat in de grafiek. En omdat hij elke dag eigenlijk net te zwaar werkt. Dus je moet zorgen dat ze ook echt hersteldagen hebben waarbij ze lichtere arbeid doen. Dat kan dan rust zijn of misschien een dag waarbij je alleen stapt en draaft, maar niet galoppeert of iets in die richting. Een andere opmerking daarbij is, we hebben ook naar aanleiding van dit onderzoek Friezen gemeten die op hoger niveau liepen, op oudere leeftijd. En daar zagen we dus ook nog steeds Friezen erbij, die zelfs soms subtop liepen, die nog steeds moeite hadden bij het basiswerk. Je zou met zo'n paard verwachten op dat niveau dat ze het gewoon draven en galopperen een lage intensiteit is. Maar daar zagen we nog steeds dat sommigen echt heel veel moeite hadden. En waarschijnlijk heeft dat ermee te maken omdat als je het niet weet als ruiter, je er altijd mee door blijft trainen. Maar op het moment dat je altijd te veel doet qua training, dat je juist door die overtraining ook geen verbetering krijgt. Dus soms moet je een pasje terug doen om te zorgen
dat hij uiteindelijk fitter wordt. En dan kan hij wel weer het werk gewoon aan. Nou, dan is natuurlijk de volgende vraag, hoe zit het met de hengsten? Zo hebben vorig jaar het Centraal Onderzoek hebben alle hengsten gemeten, of alle hengsten die in het Centraal Onderzoek binnenkwamen. Daarvoor hebben we tijdens de voorrijdagen een aantal hengsten gemeten van hoe zwaar is de jurytest, zeg maar, de jurybeoordeling tijdens de voorrijdagen. En we hebben gevraagd aan de hengstenhouders om in te vullen wat ze hebben gedaan ter voorbereiding van hun hengsten op het Centraal Onderzoek qua training. Nou, het Centraal Onderzoek duurde vorig jaar 77 dagen, waarbij ze de eerste 6 weken voornamelijk onder het zadel zijn getraind en de laatste 4 weken vooral meer aangespannen werk hebben gedaan. Nou, we hebben 3 fittesten afgenomen, dezelfde fittest zoals ik ze net al omschreef. En de eerste fittest begon echt in het begin, dus in de eerste week dat ze kwamen. De tweede fittest was net voor het zadelexamen en de derde fittest was op het einde, dus net voor het eindexamen. Daarnaast hebben we eraan toegevoegd dat we elke dag hebben de ruiters de paarden uitgerust met een hartslagmeter en een accelerometer. Een accelerometer is een soort kastje wat kan meten hoeveel een paard stapt, draaft, galoppeert, hoeveel overgangen die rijdt, of het links of rechtsom is. Kortom, we krijgen de hele training als het ware daarbij in beeld. Dus we konden dus per training zien hoeveel er gestapt, gedraafd, gegaloppeerd werd per training. En zo konden we dus ook zien op wat voor intensiteit het was en hoe zich dat dus per dag en per week verhield voor de paarden. Nou, wij noemen dit stukje het kwantificeren van trainingsbelasting. Dus wat wordt er nu eigenlijk gevraagd aan de paarden? En enerzijds kun je dat meten in externe belasting, externe load wordt het ook wel genoemd. Dus wat wordt er als training op de paarden opgelegd? Ja, dat kan zijn de duur van een training, het aantal keer dat er getraind wordt, de totaal afgelegde afstand, dus de totale duur dat een paard stapt, draaft of galoppeert. En daarnaast wilden we ook weten, hoe wordt dat door de paarden ervaren? Dus hoe is die interne load? Dus je moet het zo zien dat elk paard kan 5 kilometer afleggen of een paar minuten stappen of draven, waarbij het voor de ene paard licht intensief is en voor het andere paard kan het best matig of zwaar intensief zijn. Nou, dat kunnen we vooral meten doordat we hartslag- en lactaatmetingen bij de paarden hebben gedaan. Nou, wat kwam daar naar voren? Het belangrijkste resultaat wat we daar naar voren zagen komen, is dat tijdens het centraal onderzoek, wat dus ongeveer 10 weken duurde bij de hengsten, dat eigenlijk er een negatief trainingseffect optrad bij de paarden. We zagen dus bij de 3 fittesten die we afnamen, waarbij elke fittest het paard exact dezelfde arbeid deed als de opvolgende fittest, zagen we eigenlijk dat de paarden steeds meer vermoeid werden. Dus we zien hieronder een grafiekje. Dit is de eerste fittest. En dan zien we dus de blauwe en de rode lijn is de lactaatwaarde, dus de mate van vermoeidheid in galop. En de groene balk is de herstelwaarde daarna. En we zien eigenlijk, dat is dit de eerste fittest. Hier zien we de tweede fittest. Dus dan gaat de eerste galop nog iets makkelijker, maar de tweede galop wordt het paard al meer vermoeid. En we zien vervolgens de derde fittest. Zien we dat paarden eigenlijk die waardes nog meer stijgen, dat ze dus nog meer moe worden. En ook herstelwaardes nemen af. Dus wat dat indiceert is dat eigenlijk de paarden over tijd bij dezelfde arbeid die ze verrichten steeds minder presteren. En dit is eigenlijk een duidelijk teken wat wijst op overtraining van de paarden. Nou, we hebben deze resultaten ook allemaal gepubliceerd bij een groot rapport bekend bij het Fries Stamboek. Een samenvatting daarvan staat ook allemaal in de Friso. Afgelopen september heeft het daar gestaan. Een belangrijk stukje waarbij we natuurlijk ook hebben gekeken naar wat hebben die paarden precies gedaan tussen de fases. Zien we dus dat vooral tussen de eerste en de tweede fittest, waarbij de paarden onder de man getraind werden, dus dressuurmatig getraind werden, dat al in vergelijking met wat de paarden thuis deden een veel hogere trainingsbelasting had. En dat had ermee te maken dat gemiddeld de paarden 5 keer in de week gereden werden. En thuis werden de paarden gemiddeld 3 keer gereden. Dus daar zien we al in één keer een snelle toename van trainingsbelasting. Vervolgens, na het zadelexamen, gaan ze wel iets minder qua minuten werken. Maar we zien eigenlijk dat de interne belasting hoger wordt. En dat heeft te maken dat het aangespannen werk intensiever is voor de paarden. Dus uiteindelijk zie je dat netto eigenlijk, vooral het laatste stuk van het verrichtingsonderzoek, nog zwaarder wordt. Waardoor paarden die al wat moe worden richting de tweede fittest, eigenlijk bij de derde fittest, nog meer vermoeidheidssignalen geven.
Nou, dit was het stuk wat we dus in 2020 hebben gedaan. Vervolgens vind ik het heel goed van het Fries Stamboek ook dat ze hebben gezegd van nou weten we het, wij willen hier ook iets aan veranderen. Hoe kunnen we dit nu optimaliseren? Want weten is meten, zeggen wij altijd. En hieraan ze hebben dus ook een opvolging gedaan voor het Centraal Onderzoek van het afgelopen jaar. Nou, daar zijn wat aanpassingen gedaan aan het trainingsprogramma. Wat de richtlijnen zijn geweest, is dat er maximaal 3 keer in de week getraind wordt, met een uitzondering van 4 keer. Maar de richtlijn is ongeveer 3 keer in de week dat de paarden gereden worden, inclusief longeren. En dat heeft ermee te maken dat longeren soms best wel veel intensiever kan zijn dan werken onder het zadel, omdat ze vaak meer galopperen en op een kleinere volte. Dus op het moment dat ze gelongeerd werden, verviel eigenlijk een trainingssessie onder het zadel. Vervolgens is er meer afwisseling gekomen tussen de training en de hersteldagen. Dus op het moment dat een paard voorheen in het Centraal Onderzoek van 2020 5 dagen in de week getraind werd en in het weekend 2 dagen rust had, werd er nu toegepast dat ze een dag getraind werden, 1 of 2 dagen rust, weer een dag getraind, 1, 2 dagen rust, weer een dag getraind. En zo was de week rond. Dus dat zorgt al voor, denk aan die grafiek van overcompensatie, dat die balans komt tussen training en herstel. Daarnaast hebben we ook gezegd, herstel is ook actief herstel. Hè? Dus zorg dat ze vrije beweging kunnen krijgen in een paddock, ook in het weekend. Nadat we dus die variatie al hebben gehad tussen hersteldagen, want voor jonge Friese paarden is hersteldag dus toch wel echt rust zonder ruiter, is dat we ook variatie hebben aangebracht tussen lichte trainingen en intensievere trainingen. En we zagen bij alle paarden dat het galopperen als snel als intensief wordt ervaren door de meeste paarden. Waarbij we dus ook van die 3 tot 4 trainingen die ze deden, dat ze ook dus 1 of 2 trainingen alleen maar licht werkten. Dus niet galoppeerden, alleen maar stap- en drafwerk deden. En de andere 2 trainingen met galop deden. Dus ook daar zit variatie in, waardoor ze eigenlijk wat beter kunnen herstellen tussendoor. Het volgende stukje wat de ruiters heel mooi hebben meegenomen is dat we allemaal korte stukjes blijven doen. En kort is voor een Fries paard, wat we zagen in de fittest, 1 minuut gaat nog redelijk goed, 2 minuten wordt het al redelijk intensief. Dus op het moment dat je draaft of galoppeert, hou het kort, doe in blokjes van 1, 2 minuten en wissel dat dan weer af met stap. Nou, vervolgens ook het aangespannen werk iets beter verdeeld over het Centraal Onderzoek. Dus niet alleen in de laatste weken, maar ook begonnen ze al wat eerder mee te nemen. En omdat er in de laatste weken maar 3 keer getraind mocht worden, hebben ze tijdens die weken dus ook niet meer onder de man getraind. Dat waren dan hersteldagen geworden en werd er alleen nog maar die 3 keer gemend. Dus zo zie je ook dat het herstel wat meer mogelijk zou kunnen zijn. Wat wel belangrijk is dat na aanloop van het Centraal Onderzoek het advies wel is naar de hengstenhouders dat je niet meer als 3 keer in de week gaat trainen. Sommige mensen hebben toch het idee, als ik nou wat meer ga trainen en ik ga mijn hengst flink aan het werk zetten, dan wordt hij fitter. En dan doet hij het op het Centraal Onderzoek ook makkelijker. Nou, dat is niet het geval. Heeft het vooral te maken met de leeftijd. Het zijn toch jonge paarden. We zagen ook bij de 4-jarige paarden, ook die in het onderzoek zaten, niet altijd heel veel verschil met de 3-jarige paarden. Dus ook zien we dat bij Friese paarden, de jong 3-4's allebei nog relatief jong. En dat je dus met 3 keer in de week trainen, dat is een beetje wat ze fysiek aankunnen zonder dat ze overtraind raken. Ga je nu als hengsthouder van tevoren meer trainen, dan heb je kans dat ze dus al redelijk overtraind het Centraal Onderzoek inkomen. En dat een reden kan zijn dat ze in het Centraal Onderzoek vermoeid worden of uit gaan vallen. Nou, dat wil je dus voorkomen. Dus zorg ook dat je rustig op tijd begint, maar dat je de tijd neemt met 3 keer in de week rustig opbouwen tussen de belasting en het herstel van de paarden. Denk dan ongeveer aan 20 minuutjes per keer, waarbij korte stukjes stap en draf ingelast worden. Nou, vervolgens begin november is eigenlijk het Centraal Onderzoek van 2021 afgerond. We hebben nog niet alle resultaten verwerkt tot een heel rapport, dat volgt binnenkort. Maar wat de belangrijkste resultaten al laten zien, is dat wederom met de 3 fittesten, we hebben exact hetzelfde onderzoek eigenlijk herhaald, dat we zagen dat er geen toename was in de vermoeidheid van de paarden per fittest. En we zagen juist eigenlijk dat alle hengsten fitter werden naarmate het verrichtingsonderzoek duurde. Dus wat we de vorige keer zagen is dat ze per
fittest hogere hartslagen kregen, meer verzuurden, zagen we nu eigenlijk heel mooi een daling optreden. En dat wil dus zeggen dat de paarden beter in balans zijn geweest en dat ze dus nu aan het einde van het centraal onderzoek fitter waren dan aan het begin van het centraal onderzoek. Dus dat ze een hele mooie trainingsprikkel hebben gehad. En nou ja, dat is eigenlijk ook wat we hoopten en daar zijn we wel heel blij mee dat het dus ook zo uit de verf komt. We zouden al blij zijn geweest op het moment dat hij gelijk wordt en niet meer afneemt in fitheid, maar dat ook de hengsten verbeterd zijn, is denk ik nog maar alleen maar een extra plus. Nou, wat comments van de ruiters en de trainers, die ik wel heel leuk vond om ook even met jullie alvast te delen, is dat de ruiters aangaven dat de hengsten nu ook in de laatste weken nog net zo fit voelden als in de eerste weken. Dat ze ook aangaven, ja, we hebben eigenlijk vergeleken met anders, dan vragen we eerder om een rustdag of dat we even aan de longe mogen doen. Ja, dat hadden we eigenlijk nu wat minder. En wel belangrijk ook een noot dat de hengsten natuurlijk nu minder getraind worden. Dus dat het ook wel belangrijk is om misschien rekening te houden met jurybeoordeling of schores. Dat ze minder rijtechnisch werk hebben gehad dan dat ze misschien voorheen hebben. Nou, of je dan het centraal onderzoek langer maakt of de eindbeoordeling, dat is natuurlijk op aan het stamboek. Maar dat zijn natuurlijk wel dingen van oorzaak en gevolg waar je naar moet kijken. Nou, dat is natuurlijk niet iets wat ik in mijn eentje heb gedaan, gelukkig niet. Hier ons hele onderzoeksteam vanuit Esther, vanuit haar PhD-studie en een aantal studenten vanuit de faculteit diergeneeskunde. En natuurlijk de ruiters van het Fries Stamboek en Koos die hier ontzettend hard hebben meegewerkt om te zorgen dat alle paarden elke dag netjes gemeten werden en dat we alle gegevens hadden. Dus nou, in ieder geval grote dank aan het hele team. En vervolgens willen we al deze resultaten natuurlijk meenemen van ja, wat betekent dit voor de training van jouw Friese paard? En we hebben dus al vooral gekeken naar jonge paarden. En daarbij zien we dus dat voor eigenlijk bijna alle jonge Friese paarden van 3, 4 jaar, of let op, paarden die misschien wel ouder zijn qua leeftijd, maar of een paard nu 6 of 7 is en hij heeft eerst als fokmerrie gewerkt, maar steeds nog maar heel kort onder het zadel is, geldt het nog steeds dat hij gezien wordt als een jong paard. Dus eigenlijk de jonge paarden, daar zien we eigenlijk dat je ongeveer 3 keer in de week kunt rijden, maximaal 20 minuten. Waarbij je dus ook soms moet inlassen dat een paard niet altijd galoppeert. Want galopperen, en vooral voor 1 tot 2 minuten, is al best een lange duur voor een Fries paard. Dus korte stukjes. Daarnaast voor zeg maar, de meer doorgetrainde Friese paarden, de meer oudere paarden, daar zou je dus vooral willen weten wat is intensief voor mijn paard. En we hebben dus gezien dat ook paarden dus op hoger niveau en oudere leeftijd, sommige paarden nog steeds moeite hebben met de basisgangen, nog steeds niet voldoende basisfitheid hebben. En de enige manier om daarachter te komen is te meten met een hartslagmeter. Dus kijk daar goed. Ik zou het zeker adviseren om dat eens te meten. Want het kan zijn dat jouw paard best fit is en dat hij alles mooi kan doen. En het kan dus zijn dat jouw paard een hele harde werker is met een gouden karakter en jou misschien de indruk geeft dat het allemaal heel makkelijk is, maar dat hij toch best hard moet werken. En het weten geeft jou gewoon inzicht hoe je je trainingsprogramma verder kan optimaliseren. We zien dus bijvoorbeeld, wat is dan een goede hersteltraining? Wat is laag intensief voor jouw paard? Dat betekent dat hij stap, draf en galopwerk eigenlijk moet kunnen doen onder een hartslag van 120 slagen per minuut. En dus in draf ligt dat vaak nog iets lager, maar in de galop moeten ze eigenlijk het galopwerk ook ongeveer onder die slagen per minuut kunnen doen. Op het moment dat dat niet het geval is eigenlijk wat we noemen de basisfitheid nog niet helemaal op orde. En zul je dus eerst eigenlijk moeten gaan werken aan het feit dat die basisfitheid beter wordt. Eén oplossing is in ieder geval niet meer gaan galopperen. Want langer gaan galopperen zorgt er niet voor dat ze fitter worden. Daar worden ze alleen maar meer moe van. Maar bouw het op met korte stukjes. Dus beter 4 keer 1 minuut dan 1 keer 4 minuten bijvoorbeeld. En gebruik daarbij de hartslagmeter, omdat die voor jou ook een indicatie kan geven hoe lang houdt hij het vol, hoe goed herstelt hij er nog van. En vooral ook omdat we juist bij Friezen zien, omdat ze zo'n topkarakter hebben, dat het best lastig is om aan de buitenkant te zien wat nu zwaar is of wat licht is voor een paard. Nou, belangrijk dus is dat als we gaan kijken naar het Friese paard, dan moet hij dus anders getraind worden dan een warmbloedpaard. Wat we al eerder zeiden, bij jonge warmbloedpaarden zien we dat het veel makkelijker laag intensief werk is om stap, draf en galopwerk te doen. Bij een Fries paard niet. Dat geeft alleen maar handvaten om te zorgen dat we de training kunnen aanpassen, zodat uiteindelijk als we de training aansluiten op wat past bij het Friese paard, er veel meer Friese paarden
het beter kunnen doen in de sport. Daar ben ik van overtuigd. Want we hebben dit ook getest met meerdere Friese paarden in de praktijk, waarbij ze eigenlijk hun training hebben aangepast naar kortere stukjes. Korte stukjes intervalachtig werk van 1-2 minuten draf of 1-2 minuten galop en dan weer terug naar stap. Dat kun je dan in het begin 2 keer herhalen en uiteindelijk kun je opbouwen naar bijvoorbeeld 4 of als echt een verder getraind paard misschien wel 6 herhalingjes van 1 minuut. Afwisselen met stapmomenten. Maar dan zien we uiteindelijk dat die paarden beter worden. Vooral ook als ze dus de dagen nadat ze intensief werk hebben gehad, dus bijvoorbeeld met dit intervalachtige draf- en galopwerk, dat ze de dag of de 2 dagen daarna lichtwerk mogen doen. En dat is voor een jong paard is dat waarschijnlijk gewoon weidegang, is actieve rust. Maar bijvoorbeeld voor een getraind paard kan het zijn dat hij alleen maar stapt en draaft. Heb je nu een Fries die nog heel veel moeite heeft met de galop, galoppeer dan op die dagen niet. Zorg dan dat het lichaam goed kan herstellen. Want juist doordat hij goed herstelt, denk maar aan die grafiek, neemt dus eigenlijk de kracht toe. Terwijl op het moment dat jij zegt, ik wil toch galopperen en je gaat galopperen, kan het lichaam niet verbeteren en neemt dus ook die kracht niet toe. En dan blijf je eigenlijk zitten waar je zit en kom je dus ook niet verder. En dat is een beetje wat we dan zien gebeuren bij Friesen die ouder zijn of verder in training. Omdat er vaak gedacht wordt dat ze dat wel kunnen elke dag, zien we dat die verbetering uitblijft omdat ze nooit de tijd hebben gekregen om goed te herstellen tussendoor. Ja, dus belangrijk, het is niet zo vanzelfsprekend dat de Fries elke dag ook moet galopperen. En de grap is, op het moment dat je een periode van zeg 2-3 maanden inlast, waarvoor je hier de tijd neemt, dat we vaak zien dat we in die 2-3 maanden tijd paarden behoorlijk kunnen toenemen qua fitheid. En dat je dan misschien het paard zo fit hebt, dat galop wel weer lichtintensief is. En dan kom je op een moment waarbij je zegt van nou, galopperen is lichtintensief, dus dan kun je wel weer elke dag galopperen. Maar je zult eerst die fase daarvoor moeten doorgaan om te zorgen dat hij sterk genoeg is om gewoon te galopperen zonder dat het veel energie kost. Daarbij dus de opmerking dat meer trainen niet altijd beter is. Beter herstel is belangrijk. Op het moment dat je dus veel traint en de prestatie of de verbetering blijft uit. Kijk eens goed naar je trainingsprogramma. Kijk of je ook echt goed herstel tussendoor, of de hersteltraining ook echt herstel zijn. Waarbij ik weet dat het voor sommige ruiters best lastig is om op die dagen ook sommige dingen niet te doen. Dus niet te galopperen, maar ruiters op hoger niveau dressuren. Misschien ook niet alle moeilijke oefeningen te doen, maar echt herstel geven. En herstel is altijd actief. De laatste opmerking die ik wil meegeven is dat Friezen ook door hun karakter gelukkig heel veel gebruikt worden door amateurs. En hier misschien gedacht wordt vaak van nou, dit gaat om wedstrijdsport en dit is alleen voor paarden die wedstrijden lopen. Maar in principe geldt hetzelfde voor amateurpaarden die misschien op zondag een hele fijne buitenrit gaan maken. Denk eraan dat op het moment dat we dus nu zien in deze onderzoeken dat voor een gemiddelde Fries 1-2 minuten galop al zorgt voor een bepaalde mate van vermoeidheid, dat op het moment dat jij een buitenrit gaat maken of een strandrit en je gaat daar vaak meer galopperen, je gaat vaak ook harder galopperen, dat het voor die paarden echt een heel intensieve training kan zijn. En dat is niet erg, daar kun je je paard prima op trainen. Maar dat betekent wel dat je je training moet gaan afstemmen op dat jij op zondag die 1 of 2 uur buitenrit wil gaan maken. Denk niet dat je paard dat zomaar kan zonder dat je er met kleerscheuren vanaf komt. De kans dat ze geblesseerd raken of overtraind is heel erg groot. Dus zorg dat je je paard dan ook door de week voldoende trainingsprikkels geeft, zodat hij voldoende fit is om uiteindelijk op zondag die buitenrit te maken van langere duur en wat meer galopwerk. Nou, dat was eigenlijk mijn stukje wat ik wilde vertellen over het onderzoek en de trainingen. En dan schakelen we nu over naar Alice voor de vragen. Ja, dankjewel Carolien. Hartstikke duidelijk. En we krijgen eigenlijk best heel veel vragen binnen. En ik zal proberen om ze allemaal ook even aan je voor te leggen. Hier vraagt iemand, welke leeftijd is in jouw beleving het beste om aan het werk te gaan? En zijn paarden in de testen ABFP en CO niet te jong? Bij ABFP soms nog maar 2,5. Goeie vraag. Leuke vraag ook. Vraag wordt vaker gesteld, waarbij waarschijnlijk het antwoord anders gaat zijn dan de meeste mensen denken. Want we weten dus ook uit onderzoek dat belasting op jonge leeftijd juist gunstiger is dan op latere leeftijd. We weten dat er hele mythes rondlopen, en ik noem het expres ook mythes, rondom dat paarden pas op latere leeftijd belast mogen worden in verband met het sluiten van de groeischijven. Dat is wetenschappelijk incorrect, want
is eigenlijk zo dat op het moment dat je in de groei bent, en dat denk maar ook zo aan mensen, werkt precies hetzelfde. Het zou heel gek zijn als wij onze kinderen pas zouden laten sporten en belasten op het moment dat ze uitgegroeid zijn. We weten dat als kinderen te weinig bewegen op jongere leeftijd, dat we een slechtere bot-pace-kwaliteit hebben dan dat ze dat op oudere leeftijd, als ze op oudere leeftijd zouden gaan sporten, hebben. En dat is bij jonge paarden ook. Het is juist belasten op jonge leeftijd is belangrijk. Want dat zorgt ervoor dat terwijl die botten in de groei zijn, ze sterker worden, steviger worden. En ook voor andere weefsels geldt dat. Maar wel heel belangrijk met mate. Dus op het moment dat je zegt, ik wil met een 2,5-jarige naar de ABFP testen. Nou, en je weet dat die ABFP-testen 7 weken duurt, waarbij ze x aantal keer per week gereden gaan worden. Dan zul je dus bijna terug moeten gaan tellen dat hij misschien op 2-jarige leeftijd moet gaan beginnen. En dat is niet meteen goed of slecht, maar dat betekent dat je heel lang nodig hebt om op te bouwen met kleine maten om zover te komen. En dus het is niet meteen goed of slecht. In de draf- en rensportwereld weten we zelfs dat op 1,5-2-jarige leeftijd beginnen gunstiger is dan dat je pas op 2,5-jarige leeftijd begint. Nou pleit ik er niet voor dat we allemaal heel vroeg moeten beginnen met die paarden, maar het is vooral begin liever vroeger en bouw het rustig op met maten, dan dat je wacht tot hij 3,5-4 is, want dat is vaak de praktijk. En dat ze vervolgens op 4,5-5-jarige leeftijd hetzelfde moeten doen als een paard wat van 2,5 tot 4 jaar de tijd heeft gehad, 1,5 jaar om rustig op te bouwen. Dus een paard heeft altijd qua basistraining heb je bijna een jaar tot 1,5 jaar nodig voordat ze zeg maar echt een beetje gewend zijn aan de belasting, het dragen van ruitergewicht en het omgaan met stap, draf, werk. En dan zal bij de Vries het galoppeerwerk nog wel iets langer duren als dat we weten bij een KWPN'er. Ja. Is het mogelijk voor een Fries paard om dezelfde fitheid te ontwikkelen als een warmbloed? Ja, dat denk ik wel. Wat we gezien hebben in de metingen is dat we uiteindelijk op het moment dat we de Friese anders gaan trainen, dus vaak kortere stukjes, het sneller zien als wat is intensief en wat is licht, dan zien we uiteindelijk dat op het moment dat ze daar dus door sterker worden, zien we uiteindelijk dat het gewone basiswerk ook voor hun licht intensief wordt. En de Friese paarden worden uiteindelijk gebruikt vaak voor de dressuur of aangespannen werk. En vooral denk ik voor het dressuurgedeelte zien we eigenlijk dat ze dan net zo'n goede fitheid en net zoveel kracht kunnen ontwikkelen als een warmbloedpaard. Maar hoe noem je dat? Een beetje de adder onder het gras is eigenlijk de beginfase. Hoe zorg ik dat hij in het begin went aan die belasting? Want ze hebben veel meer beweging. Dus het kost in het begin meer kracht om te zorgen dat ze die beweging voldoende goed kunnen onderhouden. Ja. Helder. Hier vraagt iemand, is er verschil in uitkomsten wanneer het paard achter of voor de loodlijn gereden wordt? We hebben geen exact verschil gezien in uitkomsten. En ik weet bij de faculteit diergeneeskunde hebben ze daar meerdere onderzoeken naar gedaan. En naar voor of na de loodlijn lopen, ook richting rolkuren en uitstrekten. En qua belasting, zeg maar, is het eigenlijk zelfs zo dat op het moment dat ze op de loodlijn lopen of iets erachter, dat het soms, of iets op de loodlijn, dat het soms iets meer stress kan geven dan dat ze er helemaal achter lopen. Dus het zal ook heel erg individueel verschillend zijn tussen paarden, hoe ze erop reageren en de manier van rijden. Maar qua fitheid is daar geen directe link gevonden. Hoe lang adviseer jij bij een hersteltraining om een paard op een rustdag in de paddock te zetten? Wat is qua tijd minimaal, ook om het eten van zand te voorkomen? Nou, dat zijn eigenlijk in mijn ogen 2 vragen. Want ik denk dat hersteltraining, actief herstel, daarvoor zou ik pleiten zo lang mogelijk buiten. Wat een paard aan kan, zeg maar. Hè. Sommige paarden zijn na 2 uur klaar buiten en sommige kunnen 10 uur buiten staan zonder zich te vervelen. Maar vrije beweging is daarbij wel belangrijk, want we weten dat rust roest. Op het moment dat ze echt 23 uur op stal staan, of 23,5 uur, en ze worden maar een half uur getraind, dan wordt bijna dat half uur training teniet gedaan door 23 uur stilstaan. Dus hoe meer ze vrije beweging, en al is het maar een beetje rondscharrelen in de paddock, zorgt er al voor dat, nou ja, die lichte activiteit zorgt dat je fitheid omhoog houdt. Op het moment dat je gaat zitten met zand eten in de paddock, ja, dan is het vooral meer van waar laat je ze die vrije beweging doen. En misschien voor dat specifieke paard is de paddock niet de beste plek om hem heel lang buiten te zetten, omdat hij gaat zand eten. Dus daar zou ik dan veel meer gaan kijken van, past het in een stapmolen of kan die toch op de wei? Of, nou ja, dat is meer op een individueel basis dan dat alle paarden als ze langer buiten staan zand gaan eten. Heb jij ook een beeld van de genetische component van trainbaarheid, belastbaarheid en herstelvermogen?
Nou, wij hebben in het eerste onderzoek in 2010, 2011 hebben wij van die 66 merries, het waren voornamelijk merries, er zat ook wel wat ruinen bij. Daar was van een nakomelingonderzoek, dat bleek uiteindelijk waren dat maar 6 vaderdieren waar al die dieren vanaf kwamen. En wij hebben toen in het begin niet gedacht aan een genetische component, want daar is met 66 paarden veel te weinig. Uiteindelijk zijn we wat dieper in de data gedoken en wij zagen vooral heel veel individuele verschillen, waarbij we paarden hadden, wat ik zei, hè, die 70% die moe werd. Dat waren low en wat we noemen non-responders tot training. Dat ze bijna of niet verbeteren op basis van het trainingsprogramma. Maar we hadden ook een aantal high responders die wel verbeterden. En het bleek dus inderdaad heel sterk statistisch Hengst gerelateerd te zijn welke high responders waren voor het trainingsprogramma. Dus ja, daar lijkt wel een stukje genetische component in te zitten. En dat is vooral op training. Dat zijn altijd 2 facetten in mijn ogen. Want je hebt de genetische component en je hebt wat we noemen epigenetica, de omgeving. Dus op het moment dat je namelijk het trainingsprogramma aanpast, kan het dus ook best zijn dat een non- of een low-responder in één keer wel een high-responder wordt, omdat dit trainingsprogramma veel beter bij hem aansluit. Dat weten we namelijk ook vanuit de humane trainingen en literatuur. Ja. En het vervolg op wat je nu vertelt is eigenlijk ook een beetje van, kun jij iets zeggen over combinatie training en dracht? Ja, dat zal ook per merrie een beetje verschillen. Ik denk dat naar mij weten, hè, ik ben geen specialist op het gebied van vruchtbaarheid bij paarden. We weten wel dat op het moment dat ze wat voor de dracht, dat ze drachtig zijn, langer in training zijn en in de dracht nog doorgereden kunnen worden, mits de merrie het accepteert en ze niet te zwaar wordt, dat het uiteindelijk vaak ook gunstig is voor de naopvolging van de sportcarrière of van de trainingsbelastbaarheid, dan dat je een merrie hebt die heel jong is en nog niet in training is en dan drachtig raakt, dan zal het conditieverval ook harder gaan dan dat ze eigenlijk al een aantal jaren bijvoorbeeld in training waren. Maar mits de buik het toelaat en mits dat ze niet te zwaar worden, is beweging denk ik altijd goed tot een bepaalde mate van de dracht. Hè? Dus na een maand of 4, 5 is het wel mooi. Zou jij ook adviseren aan ruiters om met een hartslagmeter te gaan werken? Ja, ik zou het zeker adviseren. Vooral eigenlijk dus bij het Friese paard. Je hoeft voor mij echt niet allemaal een hartslagmeter te gaan kopen. Soms zeg ik wel eens ooit van nou, als je er eentje hebt, tegenwoordig zijn er allerlei hartslagmeters. Kijk wel even of je een betrouwbare hartslagmeter hebt. Dus check even of ze gevalideerd zijn voor paarden. Maar je kunt ook zeggen, we hebben er eentje per stal. En op het moment dat jij dus namelijk een keer even de hartslag meet van jouw paard tijdens wat voor jou een normale training is, geeft jou best een indicatie. Oh, dit is voor mijn paard zwaar, dit is minder zwaar. Dan hoef je er misschien niet elke dag mee te rijden. Kijk, op het moment dat je een eigen hartslagmeter hebt, dan kun je er elke dag mee rijden en kun je nog verder fine-tunen. Maar ik denk dat de eerste stap al zou zijn, is om een beetje feeling te krijgen, om eens het te gebruiken als een hulpmiddel. Klopt mijn gevoel? Was dit voor dit paard licht intensief? Of was het voor dit paard toch intensiever dan dat ik dacht? Ja, iemand vraagt ook, is de mate van verzuring ook te koppelen aan de bloedlijnen? We hebben daar niet in de mate van verzuring naar de bloedlijnen geen relatie terug kunnen vinden. Heeft er ook mee te maken dat we dus bij die merries zagen de fitheidsverbetering wel. Heeft een deel wel met de mate van verzuring en hartslagen te maken. Maar bij de hengsten zijn de aantallen te laag om daar de relatie in te leggen. Hier nog een heel specifieke vraag over het centrale onderzoek. Ligt de vermoeidheid aan het eind van het centraal onderzoek aan de duur van de test of aan het werken voor de kar? Even kijken of ik de vraag goed begrijp. Nou, de duur van de test, zeg maar. Bedoelt u daarmee de fittest of het centraal onderzoektest? Ik schat in de centraal onderzoektest. 70 dagen misschien. Ja, de 70 dagen. Nee, oké. Dus kunnen 2 dingen zijn. Want op het moment dat ze na die 6 weken de tweede fittest liepen, zag je wel dat de vermoeidheid was toegenomen. En vervolgens 4 weken later was die nog meer toegenomen. Dus de vermoeidheid, hoe langer dat duurde, hoe meer vermoeid die paarden raakten. En het laatste gedeelte was ook het meest intensief voor de paarden, zagen wij uit die interne belasting. Dus dat is een beetje zo dubbelop. Dus ja, op het moment dat je zegt ik stop het na 6 weken, was het minder zwaar, maar dan hebben ze ook niet gemend. En op het moment dat je gaat zeggen ik ga dat mennen ook in die eerste 6 weken doen, verwacht ik dat ze net zo zwaar worden. Ze het net zo zwaar gaan vinden. Wat we echter dit jaar hebben gezien, is dat het ook 10 weken duurde. Maar doordat ze dus het trainingsprogramma
anders hebben ingedeeld. Dat we dus zien dat de paarden het niet meer zwaarder vinden, maar dat ze juist fitter worden. Dus dat ze uiteindelijk dezelfde belasting die ze doen, makkelijker kunnen uitvoeren. Dus dan is het aangespannen werk niet meer het probleem. En ook de duur van het trainingsprogramma niet. Niet meer. Nee. Helder. Laatste vraag voor je, Carolien. Waarom is dit onderwerp belangrijk en wordt het eigenlijk steeds belangrijker? Ik denk dat het altijd belangrijk is, maar dat is mijn achtergrond als inspanningsfysioloog. Om dus vooral te kijken van, kunnen we, denk ook vooral in het oog van optimalisatie van training van paarden, je training beter maken. En ik denk dat wij gewoon altijd al, maar die druk wordt denk ik vanuit de maatschappij wel steeds hoger, vanuit het welzijn van onze paarden ook de verantwoording hebben om te zorgen dat als wij willen werken met paarden en we willen onze paarden inzetten, we hebben er heel veel plezier aan om samen te werken met paarden, dat we ook verantwoordelijk zijn om het zo goed mogelijk te doen voor onze paarden. Dus dat betekent, vind ik, dat je als ruiter en trainer ook de verantwoording hebt om te weten, ja, train ik eigenlijk wel goed? Kan ik die training nog beter maken? En op het moment dat je bijvoorbeeld een hartslagmeter gebruikt of op het moment dat je die hulpmiddelen aanneemt om te zien van hé, kijk, ik kan het toch beter optimaliseren, zorg je ook dat je uiteindelijk het beter kunt doen voor je paard. Niet alleen voor de Fries, maar ook voor alle andere paarden. En ik denk dat ook al een deel daarvan meespeelt dat je nu aan het kijken bent naar een webinar om er meer over te leren. Dus ik denk dat we allemaal zo ons steentje kunnen bijdragen om te zorgen dat de paarden het beter kunnen doen, maar dat we ook het welzijn zo goed mogelijk houden. Zo hoog mogelijk in het vaandel. Juist. Helemaal goed. Dankjewel. Hartstikke leuk dat je hier was, Carolien. We vonden het bijzonder interessant. Goed, en we wilden ook even aan jouw fitheid denken. Oh, kijk. Lekker warm. Ja, hè? Ja. Altijd fijn. Dankjewel. En met natuurlijk ons eigen logo erop. Ja. Bedankt voor het leuke presenteren. Jullie bedankt voor de uitnodiging. Hartstikke leuk. Nou, En ik hoop dat we heel veel Friese paarden terug mooie trainingsprogramma's kunnen laten zien. Nou, ongetwijfeld. En we gaan via Friso ook iedereen op de hoogte houden van wat er uit het verder onderzoek nog komt. Met je Centraal Onderzoekshengsten. Dankjewel dat je hier was. En dank u wel voor het kijken. Ik kan u in ieder geval mededelen dat wij in 6 januari weer een volgende college tour hebben. Waar we u graag verwachten. Dat gaat over opfok met de dierenarts Gerrit Kampman. En we gaan de college tour wat opschalen vanaf volgend jaar. Dus 2 keer per maand. En we houden u via de website op de hoogte. Over de onderwerpen die we zullen gaan doen. Januari, februari en maart. Dank u ook wel voor alle ideetjes die al via de mail binnenkomen. Want ik denk dat we daar al een mooi voorzetje voor gaan doen. Dank nogmaals, Carolien. Ja, jullie ook hartstikke bedankt. Ja, binnenkort ook in het Engels te zien, de lezing. Die hebben we vanmiddag opgenomen. Voor iedereen die het Engels wil zien, is het ook vanaf morgen al mogelijk. Bedankt, goeie avond verder en graag tot de volgende keer.